We staan hier op het TIAS-complex met Atletiek Helden en naast mij staat Rick Heijnen van Atletiek Helden. Rick, jullie zijn een actie aan het doen vanavond. Wat hebben jullie vanavond gedaan? We hebben een sponsorloop georganiseerd en die sponsorloop die is voor onze eigen leden, maar ook natuurlijk iedereen die mee wil rennen. En dat zijn 2 rondes van een half uur waarin ze zoveel mogelijk rondjes rennen en daarmee geld inzamelen voor de doelgroep iedereen kan sporten. Ja, voor het goede doel van de PNM-moes. Ja. En hoeveel mensen hebben meegedaan? Nou, we hebben ongeveer 60 jeugdleden en ik tel dat er ongeveer net zoveel zijn als wat we hebben, dus bijna iedereen doet mee. Ja. Ja. En heb je zelf ook gerend? Ik heb een aantal rondjes meegerend om de jeugd te stimuleren, zoals het hoort. En er wordt nog meer gedaan dan alleen gerend, hè? Want ik zie achter me ook heel veel gebak waar ik dit weekend weer niet aan mag. Ja, rondjes rennen is natuurlijk al heel leuk, maar het is nog leuker als je daarna ook nog lekkers krijgt. Dus we hebben voor iedereen lekker wafels, ook voor de ouders. Dus voor en nalopen kan er genoten worden van wat drinken en wat eten. Ja. En ik heb ook wel een heel mooie emmer zien staan waar al een mooi bedrag aan zit. En jullie gaan nog een tombola houden? Ja, de tombola gaan wij prijzen vergeven. En die prijzen zijn allemaal gedoneerd door lokale winkeliers en ondernemers. En die hebben gezegd, nou jullie mogen een waardebon vergeven. En dat geld gaat dan ook allemaal naar het goede doel. Dus er worden loodjes verkocht, heel driftig. Ze worden een beetje uitgesteld omdat er iets te veel loodjes verkocht wordt. Maar dat is niet erg, dan betekent dat er een mooi bedrag gaat naar het goede doel. De volgende prijs is een waardebon van Da Capello. Op nummer 829. Alsjeblieft. Heb je er 100 nog? Ja, lukt hè? Super! Iets vragen, heb je al prijs gewonnen? Nee. Waar hoop je op? Is het al dat niet? Weet ik niet. En al wat gewonnen vandaag? Nee, nog niet. Heb je nog ergens wat je zegt, dat wil ik graag hebben? Niet per se. En anders ga ik met de vrienden delen. Heb je dit speciaal voor de sponsorloop bedacht? Ja. Laat eens even zien. Hoe is het tot stand gekomen? Je dacht, Ja. Met een paar vrienden dachten we doen het gewoon wat leuks en dan kwam dit eruit. is het nou lastig ook om te rennen? Niet heel veel. Ja, dat duurt te lang. Kom op. En hebben jullie zelf ook mensen die met een beperking bij de atletiekvereniging zitten? Nou, we hebben een eigen afdeling Running Blind, dus voor mensen met een visuele beperking. Er zijn er maar een aantal van in Nederland, dus dat is best wel uniek voor zo'n kleine vereniging. En die sport hier op zondagmorgen met een buddy. Daarnaast ook nog wel een aantal andere leden die onder enige begeleiding hier meestromen, eigenlijk met de gewone lopers. Dus dat is al heel mooi om te zien. Ja. En het bedrag, wordt dat vanavond al overhandigd of komen jullie dat extra bij ons gezellig in het huis brengen? Allebei denk ik. We hebben dadelijk nog een ronde van een half uur voor ook de volwassenen die mee willen doen. Dat duurt tot ongeveer 8:30 als het niet uitloopt. En dan denk ik dat we wel een bedrag bij elkaar hebben. Maar we gaan het sowieso overhandigen met een prachtige cheque. En dat doen we in het weekend bij het PNM-moes zelf. Ja. Ja, en uitlopen is nooit zo erg bij een atletiekvereniging. Nee, uitlopen hoort erbij.